Morboom. Ja, goedemiddag aan ieder, goedemiddag. Vandaag is donderdag, in een paasweekend. Me bal alas ma odi. One sweet odi too. We zijn nu in een lijdenstijd. Dus de omtekentje rustig. Maar ja, dat nog een niet mag go live. Maar dat wel een tekentje rustig. De afgelopen ding, we aantal sanif sa. Dan had die man nog Biggie Brand in foto. Je leest krantie corruptietori. We aantal sanif sa wel de afgelopen ding in Suriname. En aan de mooie sani. Je begrijpt? Vanmorgen is maar dat je naar kul. Is maar legaal roken volledig. En is wel een erg zaak, kwalijke zaak, want is maar dat heeft lukken toch. Is maar legaal werk neer. Die mensen moeten achterstellen krijgen. Dit man kies wat aantal toelagen. Dit is maar legaal roken neer, jongen. En is op een soort instantie dat hij in maar legaal roken zomaar neer, want dat was precies. Of als er een review op kijken. Ben je zelf in? Ja, te keep op, ja, te keep op. Die man dat klopt, maar also, je kan lekker weer reconeren, want dan. Sommige begeleiden is maar dat hier. We kan de man lopen, maar sommige begeleiden maar dat hier. We zijn een actie gegeven van hier uit, op de man, ja, verkiezingen komen. Alle mensen maar die zo wat met stem Jude, dadelijk. Op de man, ze zijn ook mensen toch, ik denk maar kies de man, winst van of aan. Winst van of op de man. Verkiezende voor de deur nu. Ik zou voorstellen dat alle die chimchins aan die je samen op je regering paiden man. Je bent dat bij inom liep schulden abakaya. Je moet geen schulden achterlaten maar regeren paiden man. Winst van of aan. Ja man, Theodoro, if iemand vindt wan anyumara of wan pingo, wan busmeti de waka falik. Tres de men da bos kam de man be op men da pe ma ja. We ben tra tumsif ben ba aantal kilo. Maar te ko i mek mi sabi. Vanuit wageningen dat ik aan barde man fi da pe anyumara of dan 3 kilo pingo of mis na kapo was review set ko. Of misschien is dat oké. We bijna 2 kilometer aguna corona. Het kan ook ja. Maar tegenkom, mek me op de hoogte. Ja mensen, dus we aantal sanifs de afgelopen te Israël en dit zijn no boom, begrijpt u? De man de no de elabla passief corona. De mij kot trapis. Maar gros de mij lap. Maar de man ook tumsi massief omdat we alle de eten. Sa de man moest herstellen. Maar ja, de mij ook een opdracht dus. Als de man kiesief doet, dat de mij doet. Ja man. Zolang je de sofara basie, dat je mek mi sabi dat we zitten. Een mooi lekker sani message gi. Ja man. Dus de san no mooi sabi je refu igi kondre to. En je doe verkiezingen koyare dat soms je denkt dat arregeren sans doen de man zo schulden abakaboy. Trouwens schulden er nog ook ba.
Maar dan gaan die mannen toch schulden achterlaten. Die moeten op chim saneren. Ik bedoel dat de boothouders, de busman. En dat ik naar miljarden man kiezen. Ik de man gewoon rustig met de man die vrij toetok man. De man verstaan bepaalde regeringen. Ja, dat ik. De man heeft bepaalde groepen. Maar tra groep ik kies hem niet wel. Ik wil niet samen hier las no de. Het op de ministerie. Maar deze mama me kasan wakasuti in a kondre man. Mensen maar speciaal big up gidan Real Madrid maar ook toe hè. Oteku big up. Uno ben sawan zo. Maar Gado e bepaald boven Alassane. Hoe de inleiding staat. En ik kan iets zeggen. De Madrid man. A play wakaso. Dat na in a wiki verleden staat. A play voor en Ulassi en a tijdperk voor Madrid die ophouden te bestaan. Met winst de Madrid man sowieso krachtig, power. Maar meer nog dat Champions League tory en no Madrid tot akemoro en no alhoewel de man doet deze niet bij ook tafel. Volgens mij de man hebben 15 stuks voor de beakers dat hij. Als hij kon zo dat hij de man players een wedstrijd voor de man in een wiki verleden staat. Maar nog een tot wat grapje. Arsenal. Sakasangi Madrid echt boy. Maar ja, het wordt ook bijna voetbal, dus. En dan heb je een discussie. Maar meer nog, een play, boom. Spontaan. En de man legt de neer ook toen naar la sierra. Want de man op playbaan, voor de man kan behouden. De man play slecht. Je laat 3-0 uit. Je laat 2-1 thuis. Dus op geen enkele manier zou Madrid kunnen reageren voor bewinning. Op geen enkele manier. Maar ja, dat hoort ook bij het spel. Naar voetbal, ballon toe. Je hebt laatste, je hebt winning aangeleid. Maar in activiteit, wat we naar bemoesten. Dus dat is daarom ik iets aan zo. Mi belwa wat heeft mina paramari bodi mate. Amantak mi eri gwa abop jongen het vel. Mi tak mi gwa abop. Mi tak no, mi gwa abop. Uno shi next voor mina TV tak mi gwa abop. Uno shi next in a media tak mi gwa abop. Mi tak. Uno focus de so taki dat je wan. If un ben gwa abop daadwerkelijk about this shit. About this shit. Je begrijpt toch? Omdat de man een koron man. Amanda abob dat je de man mag moxie. Nee, a politiek. Unu sang. Abib Chimoro wijsheid. Unu denkt zo over politiek. Dus de bruin zien we. Bote kwa NDP vragen in white toch. Dus de partijen hebben met deze via straat. Die de boek komen elkaar of. Ja toch. Politiek noemt je vijandschap man. En dan maakt je vijandschap. Nee, absoluut niet. Wat zijn die sap wel van politiek de? Ik heb hossel wat maaf kon een partij. Ik heb hossel wat trama van een partij. Dus zo a politiek de, a politiek ano. Te man wa NPS re taki da igona partij. Of te jongen via Pierre taki igona partij. We zijn allemaal tenminste Coronianen. We zijn allemaal Surinamers. Maar meer nog, baka politiek man de samenlijk bradanga sadoro. Man giwantori toch. Het zal wat mooi zijn. De partij zijn idee. Nu kan ik aan macht. Dat je het wel houden en baka verkiezen. Nee, we moeten gewoon doorgaan. Dat ding is politiek. Vredig, vrij en vriendelijk. Unamu goja sanleki vijandschap of zo, no. Maar alle dingen maar zei wakatak mi gwa abob. U tek mi lobby omdat
Mi aba recht, mi mag de boenanga aba voor corona. Mi mag de boenanga aba voor buiten corona. Mi mag. Ja toch. Niemand heeft wat van mij gezien dat mi ga aba via media. Want mi temi bijvoorbeeld ook aan de partij. Dat anom de me fataki am def she. Ja toch. If mi ga aba bijvoorbeeld. Mi no me kies maar hier toch. Je social media. Je live tak ay het velga aba werkelijk. Maar if I know this so, dan me big hoef nee wakai taki amanga aba of zo no. Wat corona onderling, u mag mok sagen ons revi. Omgekeerd, u mag mok zien in een partij is maar corona ook. Toen zijn coronianen. De afgelopen 4,5 jaar doen we dit gewoon samen. Nu maar nog betak ik wou een partij toch of ik go zo of nee maar zij de mek juist die politiek door dat je hier tak dis go zo of dat go zo. Toen was maar een partij je sabi ook in de media o mek bekend. O mek bekend. Zodat ze maar satak werkelijk asade. Ja toch, in een motor van partij gaan trouwen, de adegayem tussen jullie en de man, wanneer am de zichtbaar met je meisje. Dat is mijn brief dat hij werkelijk amango naar partij. Je begrijpt toch? Daarom kom ik altijd het politiek systeem voor ze dan zwakkie. Zwakkie. Het kiesstelsel kenki, maar anon ken schrijft onderling toch. Om de gewoon in lopen ons schrijft. Ja toch. Toen stem net tel moro jaren. Die ma actiebron te wan santaki. If een mogelijkheid dit tak NDP roko nanga PL. Sama mustaki. Politiek na belang yare. Nu wa manom low you. Politiek na belang. En you belang kadep ching. Moro atraman belang. Atraman belang moro bigi. Maar het blijft belangen. Politiek na belang. Bronto no tak verkeerd omdat NPS en NDP bijvoorbeeld. If asanko moro, if asanko exo, de moro ko samen toch. NDP en VIP. If asanko true. De moro ko samen. Dus tego voor a belang. Te menanga yu stemik bagi de ma. Mangi na next tak moro. Na belangen pleit out. De man kata fra de man onderhandel. De man vinden schrevi. Na regeer mag te mij go. Amanga yu gewoon doen. U mek trobi. Tabaka verkiezing. Je chikaans voeten via antibekans toejari. Soms comité tra verkiezing baka. Nee. Anom mag de zo. Anom de zo nooit. Te moet een partij gaan entre partij. Am de zichtbaar. Am de zichtbaar. Dat if aan de zichtbaar dat je aan een kaliber. Te je aan een kaliber in politiek. Te je gaan entre partij zijn IBND. De je gaan trouwen. Am ko ina media. Gewoon tapu mushi. Dat werkelijk ama abrago dape. Maar zolang dat nog vindt precies. Inoshange igi ai. Inoms do hoofd tak ai. Am af mi gwa NDP to. Of am af mi gwa PL to. Of am af mi gwa ABOP of VIP to. Nee. A te you shit. Ta make bekend. Te you shit. Want teka social media niks nee kibri. Dat kan men zeggen. Inderdaad. A mango na partij dat we ushe in a media. A comfort. De man teka makinsi, de man jaman trui, de man danga ma en zo. Dat kan taki maar zo niet. Jullie klibis man man concludeert dat ai.
Nog erbij, ik wil nou ook Ayuwan Sabi. Daarom ik als aan vrije geheime verkiezingen. Ja toch. Terama ewera partij vragen. Samanda in mama schrijft een stem ja partij. Ame zoeken sani. Sabi toch dus. Modellen lai in politiek. Smanam konte taki. Ami ramanat go na partij dat hier. Inam lombribi. Inam lombribi. Tamango werkelijk yosheng in a media. Yosheng. Na lek van mi brada piki muta NDP gwa abob. Alla man toch. Gronta pushi toch. Ja toch. Dus zo'n model mee bedoel. Inams doen dat je takin. A folisik ba de man takin go abob hier. A folisik ba. Folisik ba. Ja ja. Dat gaat er eens wel. Ja. Ja, we gaan door. Dus, morgen is Goede Vrijdag. Dat we tekken rustig, begrijpt u? Daarom heb ik met een rondje rustig live. We nodigen toen we orasan gewoon rustig netjes. Maar wat ik wil meegeven is dat ons denkboom zou aan doen. En dat zou aan bereik. Omdat één, niemand is eigendom van een partij. Niemand is eigendom van een partij. Niemand. En ieder wil tenminste het beste van zichzelf hebben. Via een partij. Misschien ook niet. Maar meer nog. Minolo fachan edra kondre. In de mundis salibi. In de wikidis salibi. Minolo fame edra kondre. Ik vind staken en mag comfort nodig aan de Judische politiek. Niet zo des mee play staak. Dat man boro kon dat man realiseer asani, zogenaamd. Dat allemaal roko baka as of amaroko, maar men loopt den staken van konde. Onze eigen mensen onder mag behandelen zo. Je snapt het toch? Nu, ja, het gaat rustig hoor. Het gaat vrij rustig. Het gaat rustig. Nu is het zo dat alles aan de mogelijkheden in die sans doen. Maar de meest urgente dingen, de manier doet aan nodig. Van desma is taak. Zo'n belangrijke instantie. Desma dan maak je taak. Om hoeveel mensen gaat het die betaald moeten worden daar? Begrijp je? Net zo ook de mensen van corona die bij thuiszorg werken. Tangano des maar nog eens money eten. Tot nu toe, des maar nog eens money eten. Als je iedereen optelt, zal er ook naar thuis voor corona. Voor sinds het begin uit. Dat zijn die mensen nog niet eens 15 stuks. Aan de door 15 massa in Roko naar het huis. Voor corona. En desondanks, toch, bijkans een jaar, zoveel, dit man ontvangen niet. Ik heb ook vernomen dat thuiszorg voor corona is van onder de sociale zaak. Maar niks normaal zit hier. Die mensen hebben bedankt. Die is maar daar ook zo voorlopig. Maar mij begrijp dit, maar die mensen willen werken omdat die rook ook maar, die normaal kies money. En politiek door nou voor de deur. Dat willen politieke partijen dat deze man moet stem gieten. Nee, het gaat niet zo. Hoe je hebt deze man aan de tori even met als een wakker man. Ja man. Meneer Akim Botomi Biji Orga, ik big op ook toe nummer 19. Ja toch optie, nummer 19. En daarom ik ben takke ook toe tak a politiek fusranang. A kiestensel, aan alles mij begrijpen.
Maar het partij meer nog, om meken bekend voor Smasabi, omdat, le van wanneer Akimbo tot daar voor zo, nummer 19, optie, dat de diensten zijn een lever, dat je mag stemvrij gaan, ja. Je ziet dat corona, je mag stem gaan, ja. Je mag stem gaan, omdat de paleis, a stembiljet, ala dema e comfort. Je begrijpt toch? Tapa stembiljet, ala dema e comfort. Dus daar je etaki, tak no, nou een young boy, maar power om dat winst van een roko. Dus zo a politiek voor Saranamus de nou. Om stemgis masang roko werkelijk. Ja, maar om stemgis massa oroko werkelijk. En meer, aan de jongens mama. Ai. Mi mati taki, unam stem tum sigi jongens mee naar politiek. Want ervaren no def chakondre. Je hoeft geen ervaring te hebben of drijven kondre. Of die roko boom. Want hoe ouder ze zijn in het politiek systeem, des te meer de me sango fout. Je begrijpt het dus. Ik denk dat nog de eerste ging. Dat unam stemt die jongens maar toen zien naar politiek. Als ze ook toen naar ervaring. Nee, jullie ouderen hebben ervaring. Maar juist naar unam ik blunder. Juist naar onder onderzoek met lassie. Juist naar onder onderzoek met corruptie die naar kondre. Je begrijpt het. Dus mijn een brief next dat je jong of biggie of zo. Te meer jong denkie. Moet komen voor wat er in Suriname in de politiek. De oren voeren naar politiek voor Suriname. De man voeren. Mek jongens maar kunnen. Jongens maar ze op leren. Jongens maar ze op kennis. Want ik begin maar zo voor je voerpies doen dat. Je begrijpt toch? Dus dat sowieso moest je of behoort dat het verleden. Hoe stem die jongens man? Meki asan kon de anders. Je takken badar net. Je kan stemmen voor een kandidaat. Sang je lobby. Je hebt dat Camaroko. Ik van meneer Akimoto dat je Amanda foto nummer 9 dit op alles voor optie. Dat je mag stemmen ja. Want our young boy, our Roko Jakondre. En Akameke, I kan doen ja. I kan doen. Net zo ook heb je andere partijen, heb je jongens maar de sang. Je stak no desman is heeft den doro do Roko do Dusani. Ja man. En jong en oud, het maakt niet uit. Ik vind dat je corruptie in Suriname politiek am hou op no man. Am hou op. Eerlijk is eerlijk. A corruptie in Suriname politiek afvoeren. Afvoeren mi man. Afvoeren om ze. A kondre eleido ronder. Mi hoop. Afverkiezing die sa ekong. Baka afverkiezing. A regering die op vorm. Am de regering sa e pak corruptie. Als nummer 1 aan. De man pakt corruptie als nummer 1 aan. Mi hoop a regering die sa op vorm dadelijk baka 25 mei. De bereid. Dat wist niet igi partij maar aduan sani. Pe amsroto srota mamang. Ai ernstig. Ja man, nu zo ano hou op toch. A regering die ook komt baka 25 mei. Eén programma moet even beginnen pak corruptie op de eerste plaats aan. En om dan op regering sang, ik kon denken oil en gas sani man. Oil and gas story Suriname, awa misleiden sani. Nou misleiden sani.
contém aqui oil and gas in die propaganda pakket. A olie san lapi ano yu poteng. No obije mek beri ketapa olie dat hier. Tegenwoordig, mensen den partij kan we modo de mewaka met de people systeem. Maar a partijprogramma service de mamus bespreek dan afvolg in een next voor de sanati. Imus contegu le follow sayo do tidoro. Ja to tidoro sonanga so wan programma mus de. En waka is aan huis a strati gewoon dat to mek mushe gwa pares nee. In mantegi unu a programma sayabite yuko arager mag. Het moment ik kom. Zo lek je dan R of kandidaat. In collega ook toe uit. Het moment in de verkozen. Sayo do, zij kan betekenen. Want u kan stem mooi geven door dat onder de partij zei dat ze de mantaki im do. Dat we horen zelf ook dat Portugal lang. Het moment je zelf door als persoon die komt binnen. Je programma sang, je stempel uit. De man die ruimte voeren uit. De man komt dat no, dat ben de Fukina systeem. Nee, iemand voeren uit ook toe met koosje. Daarom een keertje taki. A politiek voeren als zwakkie. Strang politiek op zichzelf als zwakkie. A corruptie strang in a politiek afvoeren. Afvoeren. Hoe de afgelopen dag. De bedragen zijn op de ministerie. Ja toch. Dat Sranasma in Roko Kea de man kiesmoney daar leggen aan Roko neer. Dat gewoon op het ministerie gewoon 14, 15 miljoen USA verduisteren gewoon. No man. Eerlijk is eerlijk. Ai. Dus hopelijk, wie allemaal die Augustem die veranderen, hè? Augustem die veranderen. Mek nieuwe partij komen binnen. Mek hoe je jongens mee naar politiek verslaan nou. Hoe heeft de oude gezichten ook totaal. Jaar in, jaar uit. Dat is een oude gezichten weet je. Laten we nu nieuwe mensen zien. Fris denkie. Ja man. No contactie, hoe dan stem die jongens maar toen ze van ervaren. Nee, jullie ouderen hebben ervaren, maar hoe komt een corruptie daar onder UNO in de politiek? Omdat jullie oud zijn toch? Maar hoe komt een corruptie daar minder? Ja toch? Kom een corruptie. Dus meestal voor dat je denk boem, stranaman, u denk boem zo wanneer? Want den te door zo zoet aan, adoro de doro. En ook toe, atrasa saman taki. Met de partij ik de kandidaat middelen. Ik de maar middelen de Marokko. Ik de maar middelen de Marokko. Ik de maar middelen voor de Marokko. Jullie zullen het beter weten dan mij, maar ook de maar middelen voor de Marokko. Ik doe een beroep op de partijen. Sanguin a politiek, san schrijf de infodemie aan de politiek. Ook gides maar voor middelen voor de Marokko vrij. Anders gaan die mensen niet aan bod komen. Ook gides maar middelen. Hoe schreef je van akondre draai de afgelopen ting? Om een armoede bestaat, om een sang nogoboen. Hoe gides maar middelen voor deze maar kata postrati koroko. No so deze maar no kom binnen jaren. Dan kan je ook misschien de beste DNA-kandidaat zijn. Als je geen middelen hebt, ga je ook niet kunnen werken. Gaan mensen niet naar je kijken voor een stem geven. Want zo is het eenmaal in de politiek van Suriname. Zo is het eenmaal. Ik weet niet wanneer het systeem gaat veranderen.
Maar tot nu toe, als dat systeem dat is ranang. Wan kandidaat, wan wan DR, de man op middelen voor roken. Dus je niet kon aan bod. Het zal wat mooi zijn. Je bent een DNA-kandidaat. Dan mag je op nummer 1 zelf zijn. Of staan. Als je geen middelen hebt, sorry. Als zo adekbaar in nationale politiek. You have to have middelen. Je partij have to sponsoren you. Je partij have to kunnen alternatieven voor middensma. Misschien heeft ben geboen in de afgelopen jaren van konden draaien. Dat zou men niet eens zo denken dat desmam op middel of check idee. Maar vooral van ook geboen de afgelopen jaar aan afu. Desma is de weer in hoe lang verkiezen de koyare. Weet je hoeveel mensen die willen gaan stemmen? Weet je hoeveel mensen we elke dag moeten mobiliseren dat ook stem? Want als stem zou ook stem, eigenlijk naar een verandering. Is dat mensen maar nog stem, no? En ook chances maar nog stem landelijk hier. Omdat men in feite geen hoop meer heeft in het systeem van politiek in Suriname. Na corruptie toch, na niem en feesten toch, na isabito, trasman een wango, maar ja. We hebben mobiliseerd dat ook stem, omdat we uiteindelijk een verandering willen zien. Sowieso, niemand kan zeggen dat de afgelopen tegen konden draaien agobo. Niemand kan dat zeggen toch? De mensen die niet meer verstaan, ja zo. Nou denk wat momenteel met dat de afgelopen 5 jaar agobo in Suriname. Nou denk wat moment kon tegen mij het meer rustveld de mensen van Snapjam. Nou denk je. En net zo ook is het bij andere of vele mensen die het aquí, mine go stem, wat we go stem, dit en dat en zo. Ja toch, dus er is heel veel te doen. Jullie allemaal die er zijn, of kandidaat in voor DNA. Jullie hebben veel werk om te gaan doen. Jullie gaan middelen moeten zoeken en krijgen voor Korokotapa politiek veld. Want het gaat niet makkelijk zijn voor elk één partij hoor. Het gaat niet makkelijk zijn voor elk één partij. Gelooft u mij, het gaat niet makkelijk zijn voor elk één partij. Mitaking ba Israël ben draai de afgelopen ting. Dat zou men misschien toch zeggen van ja, we zijn spelen stem gewoon. Maar aan de goboen se schrijven aan kondre. De mensen pinaren. Trasma las voeren. Ja toch, trasma de teleurgesteld. Dus hoe je het keer of draait. Er gaat een systeem moeten zijn op de zoekmiddelen voor Katapaveld. Om even te blijven van dat van thuiszorg van corona. Luko, eerlijk is eerlijk. Eerlijk is eerlijk. Ik hoop dat de mensen die bij thuiszorg werkten, de mensen van Wageningen, de mensen van corona, al de mensen die uitbetaald moeten worden voor de diensten die ze leveren naar thuiszorg voor corona, met Biggie, regering, namens sociale zaken, upaidens mama, het is lang man, het is lang, alanga man, upaidens mama, alanga, eerlijk is eerlijk. Ik denk niet dat bestuur voor het thuis nog de eens dat deze man moest kiezen, niet denk je. Want voor deze seminaren nog een gebaar. Begrijp je? Die mensen die nu werken zijn beperkt. Dat is massa etan dat je aan de Egyptien af je was ding, die den yang. Terwijl, nou een zorginstelling is Marokko of Kismoni, de man Kismoni. Ik wil graag weten, sana probleem voor het huis voor corona. Dat is mijn probleem eigenlijk, ik want sap graag. Hoe komt het dat bijkans 12 is maar 15 is maar, sa roken naar het huis, de man Kismoni. Ik want sap sana obstakel boy, eerlijk. Eerlijk is eerlijk. Ik want sap suma event invloed. Dat pas systeem dat hij voor deze man no man kies money. Ik want sap graag. Ja man.
Thuis bij wawagi sang de kies voor NDP via Bouterse. Awagi verduister ook toe. Awagi verduister. Mevrouw Rita wel bij actie Bouterse wawagi. Gides pas aan de slechtste erbin. Bouterse gi gehoor. Asen wawagi kon. Nanga alle faciliteit. Awagi verdwijn. Awagi verdwijn. Abostuur. Mi ben doan beroep bataki. Mek de ma onderzoek pa wagi de. Awagi naf corona to huis. Awagi moest komen. Niemand hoort je wat zeggen. Niemand. Als dat het geval moet zijn of mag blijken. Dan mi kan tak pirboos taki. Wanneer ik live ga en over te huis praat. Dat is maar no loopt zo. Omdat. Rechvele jugu. Rechvele bugu. Maar laten we eerlijk zijn. Awagi naf corona, de mensen die slechts erbij zijn. Er is maar mgwa dat er oso. Kan maar mgwa dat er aan die keer een foto awagi de. Awagi verdwijn gewoon. Gewoon awagi verdwijn. Meneer no maar het over. Dus gewoon awagi verdwijn. Fa. Awagi gi na te huis voor corona. En nog gi na wasma. Awagi gi na te huis. Da awagi no kan motok wetok. No man. Dus we doen een beroep op het bestuur. Voor het huis, voor corona. We onderzoeken bij awagi de man. Alangakba. Zoek awagi gides maar baka awagi na eigen doen voor corona man. Ik had vernomen laatst. Dat awagi daar monteur. Met dat awagi kan daar monteur. Awagi moet een brand nieuw naar corona. Brand nieuw awagi moet naar corona. Awagi kan daar monteur noemen. Dat want dat je daar awagi gaat voor te agoli verdiensten toch. Voor wie? Bij wie? Tot niet toen de massa pawagi de. Suma teke mee. Niks onder massa pawagi. Is wel erg hoor. En. Minimaal denken in. Dat abostuur. Welke mee. Voor awagi no koma. De sapade. Minimaal denken. Eerlijk. Ja. Als hij heeft thuis, ik boog me verstaan, eerlijk. Eerlijk. Maar, zover ik het weet, was obstakel de pressie. Er is een obstakel. Een obstakel de pressie. Ja, obstakel de pressie. Omdat minimaal brief taki zo'n tien groep ze de roken naar het huis maanden normaal ontvang maar het huis aan bestuur minimaal brief van desma van bestuur no op een motie of een model voor onderzoek of jugu of dikidiki sa e play want zo kan het niet doorgaan toch ja toch. Andere mensen betalen duizenden. En moet stort op een rekening voor ons of nosabi. Maar die mensen kunnen geen geld krijgen. Dus we moeten verstaan, ze heeft dat peren. We onderzoeken moet grandioos in het tori dat hij met koers op safe want zo als hij nog kan go door man. No. No, we de voorstander niet eens voor werken mee. Van onderzoek nog go door. Onderzoek moest go. Onderzoek moest doen. Per obstakel voor het huis voor corona. Onderzoek moet doen. Onderzoek moest doen. Onderzoek moest doen. Pawagi de ook. Daarom met de corruptie voor Tomsi in akondre de Stranamboy. Corruptie voor Tomsi. Corruptie voor Tomsi. Baka brashong.
Na Brazilië is Suriname een van de meest corrupte landen. Ja man. Na Brazilië is Suriname een van de meest corrupte landen van het Caribisch gebied. Ja, ay man. Zo corrupt hoe kon je dit? Look at men mongbat. De dames de man kies money voor het huis. Niemand hoor je wat zeggen. Dus dat heb ik ook niet verstaan hoor. Dat van een man neem ik moeite voor deze makis de money. Allemaal de gewoon. Alles maar de gewoon. No man. Letterlijk en figuurlijk. Wat zijn de boon daarbij? Zo men mong ba. Zo men mong. No man. No man. Ik heb ook vernomen, andere mensen betalen niet. Dus wat je soort vrouw moet aan hebben, dat man. Materiaal is dit zijn ik ba voor zijn ding. Wat je soort vrouw moet aan hebben, man. Begrijpt u? En sponsoren samen doen een bijdrage bijvoorbeeld. If deren zo zijn is, de nooie poeno. Eerlijk is eerlijk. No man compleet eerlijk is maar. We maken moeite om eerlijk te zijn, ja, maar no man compleet eerlijk is maar, you know. Gado wang. Eerlijk. Kijk hoe lang al. Kijk hoe lang al. Is maar no man kies money, jongen. Vakan. Fayubo firi. Dat die roko wa ya lang aan een prijs de ine kies money. Fayubo firi. Dat ja bib ching. In pay vaste lasten. In onderwijs refi. Fayubo firi man. Tego eerlijk jere. Eerlijk met tego jere. Eerlijk. Als hij heeft thuis. Behoort tot het verleden nu. Als hij heeft thuis voor corona. Ik wil graag dat hij behoort tot het verleden. Zo heb je een groepsmaat. Dat onder mijn pijnen is maar allamoen. En dan kan we z'n boen toch. Niemand doet een onderzoek naar een probleem. Niemand maakt moeite voor kom op giddens maar. Nee. Nou man. Zo ga je toch niet met mensen om? Nou toch. Een jaar zoveel des Marokko. Dat van je viri. Pot is er in des maar pres luku van je viri. If je roko wa ya langa. In pay stroom, in pay water ya bipje internet. En nog erbij in onderwijs refi. Van je bo viri. Dat wa je jari roko dat je nekis money. Maar wa lei dende. No man. No. Waher wagi bouten segi atoyes voor corona. En nog giwans me atoyes. Awagi verdween. Awagi verdween maanden niet babekas gwin jaren. Niemand zegt wat, niemand komt op. Lekker tori de gewoon gwin doofpot. En nog kamang. Het kan niet. Na onkan je karadisi. We komen kon koren maar waba foto jongen. No man nou werken mee. Voor onderzoek doen, we zijn een obstakel voor thuis voor corona. If we zijn kibir aan pressie, mek willen gemeenschap sabitor. Ja toch? Hoe de eerlijk Engels refi man. If we zijn play, laat de gemeenschap het weten. Ja toch? Voorage de zijn ik ba on tijd. Alles aan ik ba on tijd. Dat is vaak. Dus deze aandape mag verdwijnen. Maar nu man neem ik een druk van deze massairo kom ook eens demoni. Eerlijk jaren man. Met tante altijd. Bepaalde figuren sa Elibina district ja. Om mek dengo tante na Sabana. Ja man. Ja, mensen van corona, mensen van Wageningen werken hier bij hun tehuis. De mensen moesten het werk neerleggen, deze taak, omdat ze bij kaas een jaar zoveel niet uitbetaald zijn. Buiten had de mensen een auto gegeven, kan verplaatsen, maar dat er ook zo
Desmasan kan go doen de behoefte. Desmasan de slechte erbij. En wat je verdwijnt gewoon. Niemand kan zeggen pa wat je deed. Niemand kan redenschap geven pa wat je deed. En nog kan. En nog kan man. Toen is van corona, toen is junior of fanning. Ja, de corona heeft maar één thuis. Desma lekker ook neer. Desma nog kies money om een moe. Niemand komt op voor de mensen. Niemand. De mensen die daar blijven, dat desma of desref egoluku de was ding. Mijn grandma bijvoorbeeld, na mijn tante egoluki aladi, was ze aladi jenja. Ja toch? Nou man, hoe de eerlijk aan ons refi man. Nou man. Eerlijk is eerlijk. Hoe code eerlijk aan ons refi. 12 is ma. Upay desma meka asane knap opbakken de asane wakatok. Mek de oudjes via de schrift thuis toch. Ja toch. No man om kon temi as of anotru. Het is waar. Samen tak jaso. Bewijs de. Maar bewijs. Nu houdt iedereen zich bezig met politiek. Ik weet niet zelf wie de leiding daar heeft. Ik weet zelf niet wie de leiding daar heeft. Ik heb wel vernomen dat er een paar mensen zijn, vrijwilligers, die af en toe gingen helpen. Maar zij zelf gaan wegblijven, want aan de roko. Na speel in een situatie, even president. Maar het is niet goed. Je moet gespecialiseerde mensen hebben op de roko dat die. Het is een zorginstelling toch. Bepaalde van die mensen die thuis zijn gebleven, zijn ook kismoni, na pijden gaat ik opleiding toch. En dan zomaar je trong zuster voor een zorginstelling een op andere dag. Nee, het gaat niet zo. Maar men kon niks eraan doen. De man zoeken jullie vanuit buiten, vrijwilligers go. Maar je moet gespecialiseerde mensen hebben. Het is van de gespecialiseerde in Marokko. Iedereen houdt zich bezig nu met de politiek. Niemand komt op voor de mensen. Niemand. Als ze politiek talen, tak no de. De potis masaroko wa ja zoveel, no manchis de money. En als men het hoort via de media, mag men boos worden. Want wat ik hier zeg is gewoon puur de waarheid. Mas manolobing, maar true. 12 is maar 15 is maar. Thuis even de onderhoudse safo. Sociale zaak. Va hulp de man komt via overheid, zijde. Va hulp de man moet via overheid, zijde. Va in Jezus naam, va. Er is een bestuur. Ik ken die mensen zelf ook niet. Het zijn Coronianen, net als mijzelf. Maar me desma. Laten die mensen eerlijk zijn. Met desma kona media no. Met doan beroep op een leiding. U gona media. U mek kenbaar met grond tapu sabi. Ik neem nu mijn eigen recht om dat te doen. Maar onuleki bestuur. Elkaar appentikong. Of DTV of wie. Dat u mek kenbaar met grond tapu sabi. U doan beroep op een regering. U schrijft een petitie. U go leveren naar DNA-gebouw. Dat moeten jullie doen. Dat doen we. U noemt alsof we breedte. No man. No. Ja, u kan visie. Abostuur, u kan visie. U kan visie, want er zijn alternatieven voor de mensen gehoor. Ja toch, if na passie wat tapu 2 uurtjes, dan komt tapa passie. Die onderwerp voor corona. Ja toch? Het moet kunnen toch? Het moet kunnen, ja. Ja. Het gaat rusten.